Het spelletje is elke keer anders, dus er is geen pijl op te trekken en dat is leuk. We varen hier aan de oostkant van de Zeelandbrug en daar varen we een up-and-down-windbaan zoals dat heet. Daar varen boten die een meetbrief hebben, die hebben een handicap. Dat betekent dat ze allemaal tegelijk starten, maar het zijn allemaal verschillende boten. Dus ze gaan niet allemaal even hard, dus ze komen ook op verschillende tijden binnen. Dus het is niet zozeer degene die als eerste over de lijn komt dat die gewonnen heeft. Maar dan gaat er een heel rekensysteem werken. En dan heeft het te maken met hoe zwaar je boot is, hoe groot je zeilen zijn enzovoort. Dan kunnen ze dus op die manier uitrekenen wie er op basis van zijn handicap het snelste heeft gevaren of het beste heeft gevaren en dus de wedstrijd heeft gewonnen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Aan de westkant varen de rond- en platbodems. Dat is echt een eigen veld ook. En die varen een baan rond de bestaande betonning van de Oosterschelde. Dus dat zijn de groene en rode tonnen die we allemaal wel kennen. En daar varen ook de ongemeten schepen. En dat zijn de schepen die dus niet zo'n meetbrief hebben zoals ik net vertelde. Dus die varen via een ander systeem en die kunnen dan ook lekker tegen elkaar een wedstrijd varen. Wat voor boot is dat, die donkergroene? Dit is een hoogaars. Dat is een typisch Zeeuws vissersschip. Ja. Waarvan er in de delta talloze zijn gemaakt, honderden. En dat zijn schepen waarmee een heel ondiep water kon worden gevist. En waar ze ook mee het strand op konden varen als het nodig was. Zo joh, kijk jongen, ik ga ook schuinen. Ja. Er staat een goede wind, maar op zich de boten die hier allemaal meedoen, die zijn dat echt wel gewend. Maar tuurlijk, er kan altijd iets gebeuren en er kan iemand overboord gaan, maar die wordt gelukkig dan wel vaak weer opgepikt door ofwel de boot of een rubberboot die in de buurt vaart. Dus de wind, de windrichting, die komt nu uit bij 120 graden, dus schuin van achter. En hij is 15,4 knopen, zo'n windkracht 4. Maar we hebben de maximum gehad, windkracht 5 zelfs, van 35 knopen vandaag. Dat is dikke 6, of dikke 7, sorry. Dus, dat is dus gunstig. Nou, het is wel heel veel wind. Maar we hebben door de dag heen echt wel hele mooie wind gehad. Kan je lekker hard zeilen? Het is heel hard gaan. Die zeilers die nu binnenkomen, die zijn allemaal heel tevreden. Dus ze hebben een glimlach waarschijnlijk van oor tot oor. Dus je ziet ook een blije voorzitter. Maar ze zijn ook waarschijnlijk heel moe. Dus zodra ik het stijgenbiertje, dat gaat ze goed smaken. Dat weet ik zeker. Je hebt ontzettend veel ruimte. Je hebt hier eigenlijk nauwelijks beroepsvaart. Dus je hebt als recreant heb je hier echt alle ruimte. Als wedstrijdzeiler ook. Het is zo groot hier dat wij wedstrijden uit kunnen leggen zonder eigenlijk dat andere pleziervaart er last van heeft. Hier vaar je bijvoorbeeld op stroom. We varen ook wedstrijden op het IJsselmeer en dan heb je geen stroming. Ja, dat zijn hele andere soort wedstrijden. En daar draait de wind misschien meer. En hier is de stroom heel erg belangrijk. Nou ja, je doet het eigenlijk natuurlijk al van kleins af aan. En je beseft het eigenlijk niet, maar het is inderdaad wel heel erg mooi water. Mensen van buiten die zeggen van dat is toch wel, het schuimt en het bruist en het is toch, ja, dat is gewoon heel erg mooi. Het is gewoon hartstikke gezellig. Er wordt hier ook af en toe gewoon een beetje feest gevierd met z'n allen. En overdag gewoon hard varen. Ik heb al het thema van volgend jaar, het wordt nog meer en nog beter. Dus nog meer deelnemers, nog meer sponsors en alles nog beter. Dus absoluut.